Mark, we zijn hier op de set van Voetbalmafia, een nieuwe serie. Wat kan je daarover vertellen? Het is een heel interessant onderwerp. Het gaat eigenlijk over matchfixing in de voetbalindustrie. En dat is groot. Er gaat ook heel veel geld in om. Vooral door veel Aziatische goksyndicaten. Die daar misschien wel 700, 800 miljard per jaar in omzetten. En dat is nog alleen maar legaal. En dat doen ze eigenlijk door spelers te manipuleren en om te kopen. Dus dat is, ik denk dat het heel groot is. Dat het misschien even groot is als... als de EPO in de wielrennerij, zal ik maar zeggen. Als de doping in de wielrennerij. Dus ik denk dat het de komende jaren echt wel een hot nieuws gaat worden. Ik denk dat deze serie nu al inderdaad succesvol is. Door de keuze van het onderwerp. Ook een moeilijk onderwerp, denk ik. Hè? Ja. Want daar is natuurlijk een hele sluimering van vaagheden en wazigheden. Hangt daar overheen, hè? Over dat, onderwerp voetbal matchfixing. Ja, dat is correct. Het is natuurlijk ook iets waar veel mensen zich niet aan willen branden. Dus dit wordt een beetje in de doofpot gestopt. Of het zijn alleen maar verhalen. Of daar mag je niet over praten. Het wordt een beetje gesust. Dus natuurlijk ook bij de doping in de wielrennerij was dat ook een beetje zo. Gedogen of niet. Of niet echt recht in de ogen kijken het probleem. Dus dat is wel aan de hand, denk ik. Ja. Als we kijken naar de serie. Wanneer gaat die op tv komen? Ja, 22 oktober is de eerste uitzending. En bij de KRO-NCRV, publieke omroep. En dat is aflevering 1. Volgens mij, als ik zo eens rondkijk, is het een grote productie, hè, voor Nederlandse begrippen. Ja, het is een grote productie. We proberen zoveel mogelijk mensen erbij te betrekken. Het ook zo geloofwaardig mogelijk uit te laten zien. We hebben in Italië, bij Bologna hebben we gefilmd. We hebben in Bangkok gefilmd, waar eigenlijk die goksites opgezet worden. En we gaan nog in België filmen. Dus we zijn met een groot team. En een hele mooie, bijzondere cast ook. Jongens die ook echt goed kunnen voetballen. Dat is natuurlijk ook een vereiste. En een trainer ook nog, hè, die echt kan trainen, Robert Maaskant. Ja, dat is heel leuk. Die doet het hartstikke goed. En het is ook heel leuk om te zien hoe hij snel dingen oppakt. Maar dat is natuurlijk ook zijn vak. Analyseren, kijken hoe kan ik dat veranderen, hoe kan ik er iets mee doen. En dat is leuk om te doen. En hij doet het goed. Realisme is al een sleutelwoord voor deze serie, voor Voetbalmafia? We proberen het wel natuurlijk zo goed mogelijk neer te zetten. Daarom hebben we Robert Maaskant, we hebben Jeroen Gruter ook als radio of als sportverslaggever, zeg maar. En zo proberen we eigenlijk een aantal belangrijke elementen, zo dit stadion, om zo die geloofwaardigheid overtuigend neer te zetten. Hey, wat misschien weinig mensen weten, maar jij hebt ook heel lang in Brabant gewoond, hè? Ja, zeker. Ik kom uit Teteringen, dat is een dorpje bij Breda. En een heel goed dorp. Daar komen goede mensen vandaan. En ik kom er nog zelden, maar af en toe kom ik er nog wel eens. En zeker. Brabant zal altijd in mijn hart liggen. Ik ga er nog wel eens naar terug, denk ik. Jij timmert de aardig aan de weg. Sterker nog, je gaat als een komeet volgens mij in het wereldje. Mooie prijs gewonnen vorig jaar. Ja, Emmy gewonnen. Dus dat was wel was eigenlijk mijn grootste prijs ooit. Daar was ik heel blij mee. En het duurde wel even voordat het op gang kwam, maar de laatste jaren gaat het heel goed. Ja.